الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد بيست برودرس الزستش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Voordat ik ga beginnen met het onderwerp van mijn lezing van vandaag, wil ik jullie allen verblijden met de overlevering van de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waarin hij duidelijk heeft gemaakt dat als de mensen in een huis van de huizen van Allah subhanahu wa ta'ala bij elkaar komen om het boek van Allah te lezen en de zaken van het geloof te bestuderen, dan zal de malaika ook aanwezig zijn. Dan zal Sakina aanwezig zijn, de rust. En wij zullen ook bij Allah subhanahu wa ta'ala genoemd worden, want bij elk zitten van kennis zit er engelen die opschrijven wat wij aan het doen zijn. En als de zitting van kennis afgelopen is, dan gaan de engelen terug naar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah gaat hun vragen, hoe hebben jullie mijn dienaren gevonden of achtergelaten? En dan zul je, beste broeder, beste zuster, genoemd worden bij Allah subhanahu wa ta'ala, dat je deze zitting van kennis hebt bijgewoond. En dat is zeker een verblijding. Dat is zeker iets moois. Dat jij met je naam wordt genoemd bij Allah subhanahu wa ta'ala. Dat je deze zitting van kennis hebt bijgewoond. Ook wil ik erbij vertellen dat jullie hier zijn geleid door Allah subhanahu wa ta'ala om hier te zijn. Er zijn zoveel broeders van ons. En zoveel zusters van ons die nu misschien bezig zijn met het zondigen. Met het begaan van zonden. En wij zijn geleid door Allah subhanahu wa ta'ala om hier in de moskee te zitten voor één doel. Om kennis over ons eigen geloof te vergaren. Om meer te komen te weten over ons geloof. Over Allah subhanahu wa ta'ala. Over de boodschapper van Allah subhanahu wa ta'ala. Moog Allah onze daden allen accepteren. Amin. Amen. Het onderwerp van mijn lezing van vandaag zal focussen op een overlevering van de profeet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, die te vinden in Sahih al-Imam Tirmidhi rahimahullah, waarin de profeet sallallahu alayhi wa sallam heeft gezegd: La tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al an arba' an umurihi fima afnah wa an ilmihi ma amila bih وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. الحديث heeft verschillende overleveringen overgeleverd door meerdere hadithgeleerden. Maar waar het mij om gaat is de punten die de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft genoemd in deze hadith. Ons profeet heeft duidelijk gemaakt letterlijk dat de benen of de voeten van ons niet zullen bewegen op de dag des oordeels. Totdat wij worden gevraagd over vier zaken. Straks op de dag des oordeels zul je niet rechts, niet links gaan totdat je wordt gevraagd over vier belangrijke zaken. En daarom is het heel belangrijk voor ons om nu te weten te komen wat zijn de vragen die we straks bij Allah zullen krijgen. En dat we vanaf nu gaan voorbereiden op het beantwoorden van de vragen die we straks van Allah zullen krijgen. Eerste vraag die men krijgt straks bij Allah subhanahu wa ta'ala op de laatste dag van het wereldse leven. Dat betekent niet dat jij niks of dat je niet gebruik mag maken van het wereldse leven. Dat betekent niet dat je niet mooi gekleed
mag lopen. Dat betekent niet dat je geen mooie huis mag hebben. Dat betekent niet dat je geen mooie auto mag hebben. Maar dat betekent dat het behalen van het wereldse leven, het verdienen van het geld, het trouwen met een vrouw of het hebben van een mooie auto geen doel voor jou moet zijn. Dat zijn allemaal middelen die Allah voor ons heeft gegeven, die toegestaan zijn. Maar het doel van het wereldse leven is het aanbidden van de Almachtige subhanahu wa ta'ala. Het doel van het wereldse leven is het aanbidden van de Barmhartige subhanahu wa ta'ala. Het doel van het wereldse leven is dat je het wereldse leven verlaat, terwijl Allah op jou tevreden is. Dat betekent dat jij in je hele leven hoort te streven om de tevredenheid van Allah subhanahu wa ta'ala te behalen. Het welbehagen van Allah subhanahu wa ta'ala te behalen. En is het moeilijk? Het is niet moeilijk. Het is makkelijk. Allah heeft ons niet belast met iets wat we niet kunnen. Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons niet gevraagd om iets te doen wat we niet kunnen. Allah heeft ons gevraagd om bepaalde zaken te verrichten die wel binnen ons vermogen zijn, die we wel kunnen doen. En Allah heeft ons meerdere malen op verschillende manieren uitgelegd hoe we het wereldse leven kunnen leiden op een manier dat Allah subhanahu wa ta'ala tevreden over ons wordt. En Allah heeft de basis gelegd voor het geloof, het monotheïsme, het tawhid. Hoe? Kijk, wij zijn geboren met de natuurlijk aanleg, de fitra. De profeet sallallahu alaihi wasallam zegt in de overlevering: kullu mawlud yuladu ala al-fitra. Ieder geborene wordt geboren met de natuurlijke aanleg. Wat is de natuurlijke aanleg? Dat jij als mens, als persoon gaat weten of geloven dat Allah één is. En als er een verandering komt, dan komt het door je ouders. Daarom zegt de profeet van Abawa: yuhawidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi. De ouders die zorgen ervoor dat iemand of een jood of een christen of een vuuraanbieder wordt. Maar de profeet heeft niet gezegd: de ouders zorgen ervoor dat je moslim wordt. Want jij bent geboren met een natuurlijk aanleg. Als jij opgroeit zonder dat jouw aanleg, zonder dat jouw fitra wordt veranderd, dan word je opgegroeid als iemand die Allah kent. Dat hij de schepper subhanahu wa ta'ala van het universum. La tazulu qadama abdin yawm al-qiyama. De voeten van men zullen niet bewegen op de dag des oordeels, totdat hij wordt gevraagd over vier zaken, over zijn leeftijd, zijn umr. Ik zal, voordat ik ga praten over umr, de leeftijd, even een voorbeeld geven. Iemand die handelt, die naar de markt gaat, 's morgens vroeg om te verkopen, die begint zijn handelen met een kapitaal. Bijvoorbeeld 2000 euro. Kapitaal om een handel te beginnen. Als hij 's morgens begint met 2000 euro, heeft spullen gekocht waarvan hij denkt van: ik wil winst maken. Ik ga 2000 euro investeren en ik ga vanuit dat ik 3000 euro ga binnenkrijgen. 2000 euro met kapitaal, 1000 euro met winst die ik maak uit spullen die ik koop en verkoop. Als iemand begint met een kapitaal aan het eind van de dag niet eens het bedrag waar hij of waarmee hij was begonnen had, dan behoort hij tot de verliezers, toch? Hij begint met 2000 euro en hij eindigt de dag met 1000 euro. Dat betekent dat hij tot de verliezers behoort. Dat geldt voor ons leeftijd, beste broeders en zusters. Wij hebben leeftijd gekregen van Allah. Wij hebben genoeg tijd van Allah gekregen om winst te halen.
Maar wat voor winst kan je halen uit je leeftijd, is dat je probeert je dagen, je maanden, je jaren goed te benutten in hetgeen wat Allah subhanahu wa ta'ala heeft bevolen. Hetgeen wat Allah heeft voorgeschreven. Want als jij als de dood komt, dan verlaat je het werelds leven als, niet als verliezer, maar als iemand die winst heeft gemaakt. En wanneer maak jij winst? Wanneer jij je leeftijd goed gebruikt, je tijd goed gebruikt in het aanbidden van Allah subhanahu wa ta'ala. Als jij doet wat Allah ta'ala van je vraagt, als jij het gebed op tijd verricht, als je goed zorgt voor je ouders, als je goed met mensen omgaat, als je eerlijk handelt, als je afstand neemt van zedeloosheden, als je afstand neemt van het liegen enzovoort, dan benut je je leeftijd goed en dan verlaat je het wereldse leven vervolgens als iemand die een winnaar is. Want Allah heeft ons l'umur niet zomaar gegeven, ons leeftijd niet zomaar gegeven. En Allah zal ons vragen over onze tijd. Waarin hebben we onze tijd besteed? Waarin heb je de uren die je hebt gekregen van Allah besteed? Waarin heb je de dagen die je van Allah hebt gekregen besteed? Waarin heb je de maanden en de jaren die je van Allah hebt gekregen besteed? En dan moet ieder van ons zichzelf afvragen. Wat doe ik elke dag? Hoe besteed ik mijn dag? Ben ik bezig met de zaken die Allah tevreden over mij maken? Of ben ik bezig met het zondigen en het verspillen van mijn tijd? Als we kijken, beste broeders en beste zusters, naar onze tijd, dan zien we dat heel veel van onze jongeren uren achter het internet zitten. Nutteloos. 1 uur, 2 uur, 3 uur, 4 uur, 5 uur, 6 uur. En wat heb je geleerd? Niks. En misschien was jij bezig zelfs met het zondigen. En onze profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd, ni'matan, twee gunsten. Maghbunun fihima kathirun min nas, as-sihhatu wal farah. Twee mooie gunsten hebben wij gekregen van Allah. Heel veel mensen gaan achteloos daarmee om. Welke gunsten? Jouw gezondheid, sihha, al-farah, je vrije tijd. En wij moeten, beste broeders en beste zusters, onze tijd heel goed gebruiken. Want bij Allah subhanahu wa ta'ala wordt je gevraagd over de leeftijd die je hebt gekregen. En weet dat je sinds je geboorte, je bent onderweg naar Allah subhanahu wa ta'ala. En op een gegeven moment verlaat je het werelds leven. Sinds je geboorte ben je onderweg. Elke dag die voorbij gaat, is een dag achter de rug die jou dicht bij Allah brengt. Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, vroeg aan een man. Hij zei tegen hem, hoe oud ben jij? De man reageerde en zei, 60 jaar. Toen zei Fudayl ibn Iyad rahimahullah, je bent sinds 60 jaar onderweg naar Allah. Yushiku an tablugh, je bent er bijna. Wat zei de man? Hij zei, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Voorwaar, wij zijn dienaren van Allah en wij zullen tot hem terugkeren. Wij zijn